Op zaterdag 6 oktober 2018 organiseerden de oud-prinsen uit Spouwbeek in het MSC een ludieke veiling onder de naam Veiling maar dan Angesch. Er was vooraf een online catalogus op de website van de oud-prinsen gezet. Ook was er een veilingmeester, een notaris en een logistieke medewerker die alle kavels presenteerde. Aan professionaliteit geen gebrek dus. Alle kavels waren vooraf door de geïnteresseerden te bezichtigen om zo een serieus bod te kunnen voorbereiden. Via een gekocht biednummer kon men bieden op de aangeboden stukken. Kijkt u naar de volgende impressie van deze. Veiling maar dan Angesch. Goedenavond, dames en heren. Welkom op de eerste officiële veiling hier in het Spouwbeekse. We hebben een geweldig team samengesteld die veiling gaat geleiden, die gaat uitleggen wie dat werkt. We hebben geweldige items, geweldige kabels die je kent, goed op kunt wegen. Ik zal even een voorstelrondje maken. Ik heb hier op Willis namelijk zitten, is bekend van die Sotheby's, hij is de veilingmeester en is ook notaris van Oren. Ja, dankjewel Huub. Als notaris ben je natuurlijk ook bijzonder blij dat ik hier vanavond aanwezig mocht zijn. Ik heb van Twan van Spouwbeek TV die hier natuurlijk opnames van komen maken. Heb ik begrepen dat collega's van ons gisteravond in Londen een heel duur schilderie hebben geveild. Wauw, het fout gegaan. Op een gegeven moment is het de shredder in gegaan. Dat zo'n oog vanavond zomaar hier in Spouwbeek kan gebeuren. Want het zien natuurlijk fantastische kavels zoals we al zeiden. Dus ik verheug me hier op een hele spannende veiling. Wel is degene de kabels gaat presenteren hier. Dat zijn we zo goed zeggen. Dat is voor de Woedzaanbureau. Ik ga je team van Ja, liggen we eigenlijk zo tegen 10 komen, maar ja, we moeten het vanavond maar doen met rijden. Dat is van het Woedzaanbureau. Kijk maar. Jongens, we gaan beginnen. Is er even hier 50 euro aan voor u? Ja, 50 euro aan. Ja, nou. Nog even meer. Een euro. Een euro aan de kant. 2 euro. Van Bakel. Ik moet hem eerst nog op. Van Bakel. Woedzaankragen, die kregen per uur betaald. Dus en ik heb is gezegd, een mank en een vruikje liggen onder de palmboom. We beginnen met een euro. Even ze een euro. Ja, nummer 4. Nog even 2 euro. Ik ben 3 euro. Ja. Ik kijk niet al. Kom op, Strando. 4 euro. 4 euro. En dan kijk je telefonische pinnen bij. 4 euro. Ja. 6 euro. Nog even meer dan 6 euro. Geen meer. Eén keer. Nog een keer. Verkoop. 4 euro. 5 euro. 6 euro. 6 euro. 7 euro. 8 euro. 9 euro. 10 euro. 10 euro. 11 euro. 12 euro. 7, 8 jaar. Echt kop. 8 jaar. Eén keer, nog een keer. Dan kom, 8 euro. Eén keer, nog een keer. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9. Ja, 9. Eén keer, nog een keer. Oh, 10. 11. Eén keer, nog een keer. Verkocht. 11 euro. 3. 3, joh, 3. Ja, 3 dan. 3, ja. 3,50. 3, joh, 3. 50 is ook geboren. 3 euro. 4, 5 euro. 6 euro. 7 euro. 8 euro. 9 euro. 10 euro. 10 euro. 203. 11 euro. 12 euro. 13 euro. 14 euro. 15 euro. 16 euro. 16 euro. 16 euro. 16 euro. En, oh, 17 euro. 17 jaar nog. 18 jaar. 18, 19, 20. 20 euro. 21. 22. 22 euro. 23 euro. 23 euro. En een keer, andere keer. Welkom. 4 euro. Ja, deed het. 4 euro. 5 euro. 6 euro. 7 euro. 10 euro. 11. 12. 12 euro. Ja. Kost normaal 84 tegen 90 euro. De goedkoopste al.
8 jaar. En een keer, nog een keer. Welkom. Er zijn al biedingen binnengekomen. En het is in de periode, de verkochte worden even met zichzelf de oor afgesneden. Hè? Dus, maar dit is wat die 2-orige periode. Is dus voordat er dat oor werd afgesneden. En gelukkig ga je ze geen brillen doen. Want als dat oor heb ik ja, de bril uit dan zo, ja, dat kan. Dus dit wordt de 2-orige periode. Heel belangrijk om mee te doen. En op de schilderie, er is een fles wien te zien. Een fles wien is dat te zien. En er staan ook 2 glazen. En die zijn gevuld. Die zijn gevuld met wien, die glazen. Het is met de dunne penseel geschilderd. En die glazen wien die zijn oh, sorry, die glazen wien is een wieleig. Dus er zit nog een buimpje in. Er zit maar een buimpje in dat glas. En er zit ook nog een stokbrood. Is er ook wien? Een stokbrood. En wat heel bijzonder was voor dit tijd, een halve liter. Ja. Er stond ook een halve liter op dat schilderie. Maar de halve liter, dat wordt 3 kwart leeg. De halve liter wordt 3 kwart leeg. Dus is een geweldig stuk. Echt maar een halve liter in dit tijd, heel bijzonder. Hè? Dat hij is eigenlijk helemaal niet. Maar Van Gogh heeft dat toen al geschilderd. Hij had een vooruitziende blik. De dag van de komen een halve liters die komen en een keer in de mode. Die wienglazen worden die nog half vol? Er zit een ganz klein pumpje in die wienglazen. Een ganz klein pumpje zit erin. En die fles dan, worden die gans vol? Nee, die flesjes worden een stukje leeg. Ja. Maar de biedingen komen hier binnen. Ik zit hier op internet binnenkomen. Hier wordt al... Ja. Hier wordt al 80.000 op dit moment geboden. 80.000. Is er eens 81.000? Telefonisch. Dat zijn lieren. Nee, telefonisch ook 81? Ja, 81.000. Hier is 82, 83, 84, 84.000. Ene keer, andere keer. Ja, is verkocht. Is verkocht. Nou, nummer 176? 176. 3 euro. 4, 5, 5, 5, 5. Oh ja, de zus, ja, dat vind ik niet zwaar. Eén keer, nog een keer, 6 euro. Ja. Dan kregen we een Afrikaanse peniskoker, regenmaker. Werking is niet gevallen. Oh, 1 euro. 2, 4, 5 euro. 5 euro. 4 euro. En een keer, nog een keer. Verkocht, 4 euro. Nou, dames en heren, dit wordt het. Ik hoop dat ik een beetje geamuseerd heb, dat je een goede prijs hebt kunnen binnenslepen. We gaan naar de café en hartelijk bedankt ook voor de woord en hopelijk zien we weer snel terug. Tot ziens.